Goeiedag en leuk dat je kijkt naar een nieuwe video van Coolbox4U. Vandaag wil ik jullie iets vertellen over de Dometic CFX3 55IM. En de IM die zegt het eigenlijk al. IJsmaker. Deze koelbox kan zelf ijsklontjes maken. En hoe kan dat nou? Want je zal zeggen dat kan toch niet? Jazeker. Deze koelbox heeft een extra verdamperplaat. Op deze verdamperplaat leg je de 2 ijsblokhouders. Deze moet je uiteraard wel vullen met water. En dan moet je in het digitale display aan de voorzijde van de koelbox de ijsmaker aanzetten. Op het moment dat je deze aanzet, wordt de verdamperplaat koud en een aantal uur later heb je ijsklontjes. Verder heeft deze koelbox alle specificaties van de gewone CFX3 koelboxen. Hij heeft een koelbereik van +10 tot -22. Hij heeft een digitale kleurendisplay aan de voorzijde van de koelbox zitten. Je kunt hem koppelen met je smartphone, waardoor die dus via je smartphone in te stellen is op temperatuur. Hij heeft de RVS handvaten aan de zijkant zitten. Hij maakt gebruik van de variabele compressor, waardoor hij dus die -22 haalt onder de meest extreme omstandigheden. Wil je nu je vrienden verrassen tijdens een outdoor avontuur of op de boot of op de camping met een ijsklontje? Kies dan voor de Dometic CFX3 IM. Bent u nu geïnteresseerd geraakt? Wij staan u graag te woord via telefoon of e-mail. Of kom langs in onze showroom waar wij u graag voorzien van persoonlijk advies. Bedankt voor het kijken en graag tot ziens bij Coolbox4U.